We hebben een lange geschiedenis met water als Nederland. En het lijkt alsof we er alles van weten en iedereen weet wat er elke dag moet gebeuren aan water. Maar dat is niet zo. En daarom is het ook belangrijk dat mensen zich blijven inzetten om andere mensen duidelijk te maken hoe belangrijk waterbeheer in Nederland is. En dat gebeurt hier. Nou, bij de wetterskipsverkiezingen door een heel soort partijen mee. Gewoon landelijk. Gewoon binnen weer partijen die het echt op een bepaald issue erin stappen. Waarom is het nodig dat een landelijke partij als de PvdA meedoet? Nou, dat is om twee redenen van belang. Ten eerste, wij zijn de Partij van de Arbeid. Dus wij vinden dat de breedste schouders de zwaarste lasten moeten dragen. En dat zullen wij ook altijd tot uitvoering brengen als het gaat om het waterschap. En ten tweede is het zo dat als het gaat om water, dat trekt zich niks aan van grenzen en ook niet van bestuurslagen. En dat betekent dus dat je heel goed moet samenwerken. En als landelijke politieke beweging hebben wij mensen in raden, we hebben wethouders, we hebben statenleden, gedeputeerden. We hebben mensen in het waterschap, maar we hebben ook mensen in Europa zitten. En door die juist samen te laten werken kun je heel veel bereiken.